In het Staatsbosbeheergebied bij Kolmerpomp binnen ze druk dwaande met het kappen van de essen die het besmet binnen met essentaksterfte. We hebben te maken met essentaksterfte, die ziekte. Het is een ziekte, een schimmel die essen aantast. Die ervoor zorgt eigenlijk dat het vaatsysteem dicht wordt geknepen. Waardoor dat zie je als eerste bij de takken, daarom heet het ook essentaksterfte, de ziekte. Dat die takken afsterven. En uiteindelijk sterft de hele boom af. En voordat het zover is die boom al zodanig verzwakt dat ze een aantasting krijgen van een secundaire aantasting door honingzwam. Dat is weer een schimmel ook die het wortelsysteem aantast. En het gevolg daarvan is dat die bomen eigenlijk zonder aankondiging en zonder dat je het ook echt duidelijk kunt zien, omvallen. Het verraderlijke zit erin dat je het niet kan zien. Sommige bomen die zien er redelijk vitaal uit, maar die blijken dus behoorlijk die secundaire aantasting te hebben. En die vallen soms bij goed weer om. En anderen die zien er niet meer uit, er zit geen blad meer aan, maar die blijven recht overeind staan. En hier, welke kant die ook opvallen, valt bijna altijd op een pad hier. Dus alle essen die op een pad kunnen vallen, die halen we sowieso weg. Nou, met de kleine bosjes hier en het dichte paardennetwerk komt het erop neer dat we in principe alle essen weghalen. En ze worden ook uiteindelijk allemaal aangetast. Ook essen die er ogenschijnlijk vitaal uitzien, kom je een jaar later, dan is er soms helemaal niks meer van over. Tjin de ziekte kent Staatsbosbeheer net een soort van. Nou, die essentak, daar kunnen ze niet van herstellen. Als ze aangetast zijn, die bomen, er zijn geen voorbeelden tot nu toe dat bomen daarvan herstellen. Dus we halen die aangetaste essen halen we gewoon weg. En dat is vooral zichtbaar in bosverband. Essen die staan vaak ook wel langs wegen. En daar zie je die aantasting ook wel. Maar op een of andere reden verloopt dat langzamer. En worden ze ook minder snel aangetast door die honingzwam. Voor de essen die het voorthellen worden, gaan ze alweer naar je plan. Er wordt weer opnieuw aangeplant. Met gemengd plantsoen deze keer. Hè. We hebben nu heel erg vaksgewijs aangeplant in het verleden. En dan heb je één vak met alleen maar één soort bomen. En als er dan een aantasting komt, ja, dan is het ook direct heel helder dat zo'n heel vak dan aangetast is. En wat er voor terugkomt is gemengd plantsoen. Maar we wachten eerst een jaar met opnieuw aanplanten.